Hallo, ik ben Maaike. En wie zijn jullie? Janne, En? Sansar. Amai. Op de tafel liggen voorwerpen en wij weten niet wat dat is. Kijk maar een keer heel goed dichtbij. Voel maar een keer. Huh? Wat is dat? Stenen. Het zijn zeker stenen. Dat is ook een hele kleine poot. Er zit daar een potafdruk van een hond of zoiets in. Ja, Het kan van een babyhond zijn. hoe kan dat nu? Dat was misschien modder en er is daar misschien een hond opgelopen en dan is dat hard geworden. Amai, dat is wel een heel goede uitleg hoor, dat je daaraan geeft. Wat denk je, wat is het materiaal? In klei. Bang! Modder en klei, dat gelijkt goed op elkaar. Kijk nog maar een keer hoe. Je zei van ja, als het droogt, dan wordt het hard. En als je dat bakt, dan krijg je bijvoorbeeld een baksteen. Maar dit is geen baksteen. Zal ik je een tip geven? Wat is dit? Een huis. En wat is er zo speciaal aan het huis? Het dak is gemaakt van takken. Dat dak is gemaakt van takken. Kijk nu een keer naar die andere voorwerpen die daar liggen. Wat zou het een met het ander kunnen te maken hebben? Ik weet het niet. Nee? Gaan we er iemand bij halen dan? Die het gaat kunnen vertellen aan jullie? Hallo. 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 Hallo? Wie zijn dat? Floris. Ja, Floris en... En Branko. Hij komt hier het verhaal tekenen. Hebben jullie kunnen raden wat het was? Nee. Nee, hè? Maar die zat er wel dichtbij. Dat zijn Romeinse dakpannen. 2000 jaar geleden dan maakte deze regio deel uit van het Romeinse Rijk. En die Galliërs die hier vroeger woonden, voordat de Romeinen kwamen, die maakten zo'n huizen. En je hebt dat goed gezien, die dakken zijn van hout of van stro of van riet. Maar die zagen die Romeinse dakpannen, goh, dat is toch wel goed. We gaan dat misschien ook beginnen maken. En ze doen dat inderdaad met klei in een vorm te duwen. En dan moeten die eerst drogen. En ze leggen die buiten. En jullie hebben dat heel goed gezien, hè? Dat pootje hier. Ik weet niet of dat het een babyhondje was. Maar het zal wel een klein hondje geweest zijn. En die zal daarop gestapt hebben. Op het moment dat die klei nog niet helemaal hard was geworden. Maar het is eigenlijk wel door die Romeinen dat wij nu allemaal dakpannen hebben. Ze zijn kleiner geworden en een beetje ronder van vorm. Maar wij danken dat aan de Romeinen. Zeg, daar aan de andere kant zit Branko en die heeft een tekening gemaakt. En die tekening, dat gaat over die dakpannen. Hebben jullie eens de tekening gezien anders? Ja. De tekening toont eigenlijk hoe dat die dakpannen bij een Romeinse boer, hoe dat ze die dakpannen legden te drogen in de weide. En hier zie je ook kippen op de boerderij. Dus al die dieren en mensen die daar rondliepen, konden die allemaal hun pootjes en voetjes afdrukken doen geven op de dakpannen. En dat gebeurde dikwijls en dat is hoe dat wij ze terugvinden.